Verdachte wordt veroordeeld tot een gevangenisstraf voor de duur van 20 jaar... met aftrek van de periode in voorarrest doorgebracht. Nevens de rechtbank had de dokkemer de vrouw bewust naar het park lokken om een vogelnest te besjen. In een rechtszak hier er een moker, waarmee het Susanne Monsma deerslijn is. Nadat er in paniek het park uitrond wie, kwam er weer om en hier nog seks met het lidmlezen lichaam van het slachtoffer. De 20 jaar zelfstraf leidt een stuk heger als de eerste van 12 jaar met TBS. De levensberoving is op onverhoedse en zeer grove wijze gepleegd tegen een jonge vrouw die normaal gesproken het grootste deel van haar leven nog voor zich had. Verdachte is hierbij volgens een van tevoren opgezet plan te werk gegaan. Nadat het slachtoffer als vermist was gemeld bij de politie en zelfs nadat haar broer bij verdachte aan de deur was geweest, heeft verdachte niets ondernomen om aan de onzekerheid bij de nabestaanden een einde te maken. Hoe het motief van zijn dier bloot de dokkemer die duurt net in de rechtbank weer onduidelijk. De officier van justitie eerst 2 weken nog TBS met dwangverpleging, maar daar gaat de rechtbank net in mei. Deze man is onderzocht in het Pieterbaancentrum, maar met die verstande dat hij niet heeft willen meewerken aan dat onderzoek. En de psychiater en de psycholoog die hebben wel kunnen concluderen dat er waarschijnlijk iets mankeert aan deze man. Alleen ze hebben daar niet een etiket op kunnen plakken. En dat betekent dat de rechtbank dan ook niet kan beoordelen of die eventuele stoornis heeft bijgedragen aan deze daad. Alhoewel er in verhouding een extra lange strafopleiding is, bloot het voor de nijbestaanden dreigt deze te accepteren. Gevangenisstraf staat geen behandeling op, hè? En deze jongen is zo ziek, die hoort gewoon niet in de maatschappij, vind ik.